kunnen we weer niet in. Of ja, niet uit. Hier kunnen we er alweer niet uit eigenlijk. Ja, dat weet ik niet. Ja. Ja, mooi mooi. Ja. Oh, hier kennen we ook niet af. Nu nog verder door. Ja, volgens mij wel. Je loopt niet dood, of wel? Nee toch? Oh ja. Maar hier staan niet echt hekken. Ligt wel een dikke buis of wat is dat? Oh, dat kennen we helemaal niet iedereen hier zo. Oh wel, daar. Nee, daar ook niet. Dat is ook afgezet. Moeten we nog verder terug? Koppermaak stond zich allemaal moeilijk. Hè? Hoe ben jij? Ja, gewoon hier rechts afgeslagen. Ja, hier oh. Oh, dan rijden we gewoon door. Ja, dat klopt, dat stukje dat gaat niet dan. Ja. Nee, wel. Ja. Dat is wel een padje. Ja, dat weet ik niet. Ja, was dat niet zo? Ja, rij hier maar in. Ja, wij zijn toen te ver doorgereden, toen zijn we daar een pad in gereden volgens mij. Eén verder moeten we erin. Hey. Ja, je kunt volgens mij op 2 punten erin, maar hier zijn we vorige keer in gereden. Ja. Oh ja,
Toen reden we daar te ver. Rij maar. We moesten hier rechtdoor volgens mij. Ja. Ja, als je doorrijdt kom je waarschijnlijk ook weer hieruit hoor. Maar ze hebben hier pas een dingetje gehad denk ik zo. Ja. Want de sporen zijn nogal diep. Zeg, want de sporen zijn nogal diep. Hé, hey, kun je jou aankomen? Wanneer? Ja, hier. Oh, daar. Links. Ja. Oh, je hebt nog veel ruimte. Even kijken, moeten we nou rechts? Rechts, ja. Ja. En hier daar kwijt links. Nou, gewoon op de weg denk ik hier. Volgens mij moesten we nou hier rennen. Ja, ja. Knipperlicht staat hier aan. Ik wou net zeggen, daar zou ik niet doorheen rijden. Dan moeten we hier links, ja.
Hebben ze ook extra wit gemaakt. Ja, dat is wel. Ja. Hij lijkt wel een stuk beter te veren. Met een motor. Ja. Ik had nog niet in de gaten gereden, hè? Oh, nee. Ja. Ja, rechtdeur gewoon, hè? Hier. We kunnen hier ook. Ja. Nee dus. Hoe hard loopt hij? Ja, dat zijn leuke stukken zo.
ze hebben hier geharkt, maar dat komt de schaduw van dat net. Ja, dat is speciaal voor ons geharkt. Ja, iets aanraken. Ja, we rijden hier een beetje op het gemakje doorheen. Ja. Niet te veel herrie. Maar je kunt het ook niet afkijken. Nee, dat ook niet. Hier daar eerst rechts. Hier. Ja, dat kan toch niet weer. Nee. Ieder wat die GPS die zegt gewoon rechtdoor. Oh, oké. Ja, rechts aanhouden, volgens mij, ja. Dan wou je gewoon over de stammen. Ja, ja. Dat we daar op het punt komen, dan moeten we links aanhouden, want daar rechts gaat ook dood. Nee, juist rechts volgens mij. Links, dan gaat het langs zo'n boomstammetje af of zo. Ja. Ja. Blijf hangen. Hè? Die boom zijn blijf hangen. Ja. Nou mag je doen wat je wil, maar... Ja, dan maakt het eruit, sorry. Ja. Ja, dat klopt. Hier is Frans toen omgedraaid. Alleen dan moeten we hier... links. Dan moeten we links aanhouden, ja. Ja. Oh. Hier moeten we rechts aanhouden. Lacht hij al om hier? Wat? Was dit een trap hier? Nee, die boom ligt in de weg waar wij juist reden. Ja, ik denk het ook. Nou wat. Nee. Hier moeten we ook niet zijn. Nee. Ja, dan hadden we toch daar rechts moeten gaan halen. Dan moeten we draaien als we niet eerst. Ja. Als we nog Hoi. Dan moeten we die kant in. Oh, kut. Maar wie heeft die boom omgegooid dan? eerst komt Jan. Jan de Wind. Ja. Oho. Dat is harder werken als rijden. Godverdomme. En doei. Oké.
Ik kan me niet herinneren dat hier toen zo'n dun boom stond. Ja, inderdaad. Nou, rijd dit. Wacht even, want volgens mij is het weer zover. Hoe is het met mijn achterband? Oh ja, schrap. Echt hè? Ik ken het toch man. Geen idee. Ik voel me rollen. Nul de knetter toch. Iedere keer hè. En gaat nog wel eens een dikke band erin? Ja. Aan een bandenklem of niet? Ja, bandenklem. Maar ja, een spijker. Ik weet niet of er spijker in zit. Zo. jongen. En ik weet ook niet hoe snel dat hij nou leeg is gelopen, hè, maar... Ja, ik ook niet. Mooi, potband. Die broer. Geweldig. Iedere keer, jongen. Het lijkt wel zoveel puin neerflikkeren gewoon. Dit is expres. Om ons te koeïneren. Ja, zo is het ja.